Zo, nou daar zitten we dan. Ja. Samen buiten in de buitenlucht. Ja. En we zitten lekker in de schaduw. Met de diertjes erbij. Met de diertjes, ja, inderdaad. Ja, niet onze, maar die diertjes. Ja. Geiten. Ja. En bij de geitenkamp, hettenkamp weet ik het. Ja. Maar ja, wij zouden dus inderdaad met een update komen. Nou, dat is nu wel eigenlijk. Nu wel aan bod, denk ik. Ja. Want we hebben een aantal controles uitgevoerd. Ja, maar... jou laten uitvoeren. Ja, maar voor we daar komen, gaan we eerst wat anders zeggen. Ja, sorry dat we even een hele lange pauze hebben gehad. Ik dan. En dat zal wel wat vaker gebeuren. Maar, ik heb dus een one-night stand gehad. Nou, daar weet Rodus van. Inmiddels wel, maar hè. Je kan een leuk iemand ontmoeten. Je hebt wat gedronken. Ja. Het een komt het ander. Ja. Dat kan gebeuren. Ik ben niet zo van het uitgaan, jij wel. Ja. Nou. Ja. Jammer dan. Nou, en dan gebeurt er wat. Nou ja, gelukkig wel veilig. Maar ja, dat rubbertje, die is dus kapot gegaan. Nou ja, dan ben ik altijd weer zo muts die altijd gewoon het gaat spoelen. Maar je zal maar net een heel snel zwemmetje hebben. Ja. En dan? Een heel snel zwemmetje. En dan gaat jouw benzinevulling. Ja, maar gelukkig heb ik ook het nummer van de vader. Ja, gelukkig wel. Maar, oké, inderdaad, jullie horen het goed, van de vader, ja. Ja. Je hebt mijn nummer ook. Ja, alle nummers heb je. Ja. Nummer 1, nummer 2 tot en met 10 heb je toch? Nummers. Ja, dat is, ja. 10 is geen nummer meer, het is een cijfer. Ja, dat is. Ja. Maar oké, maar ja. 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 Van papa, nou, nee, niet ik. Nee, nee, dat dus. Maar, nou ja, toen ben ik dus eventjes een lang weekend weg geweest om even... bij iemand anders eventjes te crashen, om even goed na te denken van oké, hoe voel ik me, wat is er allemaal aan de hand. Ik heb ook bij hem een test gedaan. Die bleek dus, ik mag niet vloeken op YouTube, maar het begint met een een test gedaan en die kwam heel goed uit de test. Ja, plusje. Een heel goed duidelijk plusje. Ik zal die test nu ook even in beeld doen. Ja, zometeen. Ja. Dus ook even in beeld. Dat ik ook even door blijf praten. Dus dan zien jullie dus nou deze test. Dus toen stond even gelijk mijn hele wereld op de kop. Toen had ik echt zoiets van oké, hoe ga ik dit aan Ro doorgeven? Hoe ga ik dit doen? Hoe moet ik dit doen? Ik word dus alleenstaande mama. Hoe ga ik dit doen? Dus... de volgende dag had ik dus tegen Ro gezegd van, joh, ik moet maandag met jou praten. Ja, maar dat kan nu ook. Nee, ik wil maandag met je praten. Ja, maar wat is er dan? Wat is er met de auto? Nee, er is niks met de auto. Nee, ik vroeg, is er niet met de auto? Is er iets met jou? Ja, dat, maar, hè, maar zo zei je het eigenlijk wel van, hè, van wat is er met de auto? Ja, niks. Wat is er met jou? Ja, er is wel iets met mij, maar niet dat je zorgen om er hoeft te maken. Nou, ik zat dus op dat moment aan de waterkant en wie belt er? Deze naast me. Ja. Ja. Er zat al een enige paniek in jouw tekstberichtjes. Ja. Je bent een aantal jaren samen, dus dan weet je toch wel een beetje. Ja, nou vertel. Ja, vertel. Ja. Dus toen ben ik even apart gaan staan, dus op de zaak. Ja. Oh, je was op de zaak? Ja, ik was op de zaak. Oké, check, ja. Ja, dus dat, nou ja, je collega zit daar en zegt van, nou, wat is er nou? Nou ja, weet je niet, even gaan bellen. Mm-hmm. En toen bleek dus dat jij jouw grote wens in vervulling ging komen. Ja. Dat was even spannend, zeg maar. Ja. En toen? Ja, dan gaat er opeens een hele hoop door je heen. Van, ja, word ik dan papa officieel omdat ik met jou getrouwd ben? Mm-hmm. En hoe moet je dan alles verder regelen? Dat is een lastige natuurlijk. Uh-huh. Want je relatie heeft dan natuurlijk ook weer een soort van deuk opgelopen. Van, er is iets gebeurd wat niet helemaal in orde is. Nee. In een normale relatie. Ja. Goed, gelukkig hebben wij geen normale relatie. Nee, dat dus. Ik wil niet heel veel zeggen, maar seks hebben we niet. Ja. En dat weten de kijkers ook, dus ja. Heel sporadisch af en toe. Nou ja, af en toe op en op speciale gelegenheden. Ja, ja, als ik jarig ben of met de kerst of oud en nieuw, ja. Zoiets, ja. Dat dus. Maar dan moet het dus in een rustige omgeving zijn en geen stress en geen ellende en geen paniek.
Dus dat. Maar dat is dus misschien 3 keer per jaar? Beetje weinig voor jou, denk ik. Dat is heel weinig voor mij, ja, klopt, correct. Ja. Dat weet je. Nee, dat is toch niet wat frequenter, zeg maar. Ja, dat dus. 3 keer per dag of zo. Nou. Hij kan nu ook echt overdrijven, maar... Je bent geen cavia die 3 keer per uur doet, zeg maar. Nee, dat dus. Nee, maar weet je wat het is? Kijk, Ro en ik hebben eigenlijk altijd afgesproken van... Mocht het gebeuren, dat heeft Ro ook altijd gezegd, dan is het wel gewoon over en klaar. Dat heb je altijd in het begin altijd al gezegd. Als het gebeurt, zwanger zijn, dan is het gewoon over. Dus... Nee, ik was eigenlijk niet voor kinderen, zeg maar, krijgen samen. En die baby gaat dan bij jou groeien en ik vind dat bijzonder spannend. Dus als iemand met een magisch toverstafje kon zwaaien en is race een baby, dan vond ik dat prima. Ja, maar ja. Maar dat is geen toverstafje aan te pas gekomen. Nee, dat dus. Okay. Dus ja, maar dus ik had dus Ro inderdaad aan de telefoon aan het appen. En zo gezegd, zo gedaan. Dus Ro die belt me op. En toen brak ik en toen heb ik dus gezegd, ja, ik ben zwanger. Nou, en toen zei hij van, nou, dan gefeliciteerd, ja. Dat dus. Je wens komt in vervulling. Ja, dat dus. Maar toen zei ik ook van, ja, maar dat betekent wel dat het gaan rijden. Ja. Ja. Dus ook dus daarin gezegd, nemen we... Hè? Dat gezegd, de relatie zoals die nu is, is voorbij. Ja. Maar dat is voor dat mij dan... Dat interpreteer jij als we zijn uit elkaar. Ja. Ik ja. niet, want ja, er komt iets nieuws bij. Dus de relatie tussen ons verandert om te doen. Ja, maar... Ja. Maar het leven kan heel raar lopen. Ja, heel raar lopen. Want ja, verliefd zijn word je niet zomaar. Nee. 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 Zet het over wel. Dat dus, ja, dat dus. Jordi van Loon, ja. Verliefd zijn is een toverbal, ja. Dat dus. Ja, alle kleuren. Ja, dat dus. Maar ja, deze dame, zei de Rek, is wel weer verliefd op iemand anders. Dat heb ik ook gelijk tegen Ro gezegd. Ja, het is niet leuk, ik weet het. Maar hey, je kan beter gelijk eerlijk zijn dan alles gaan verzwijgen en dat soort dingen. Maar we gaan nog wel gewoon goed met elkaar om. Dat dan weer wel. Ja. En je hebt ook wel eens stellen die en die ook op deze manier iets hebben en die dan vechtend uit elkaar gaan. Dat is niet handig. Nee. Nee, je moet gewoon goed de zaken regelen. Ja. En alles is financieel, emotioneel. Nou, emotioneel gaat iets juridisch natuurlijk, maar juridisch structureel goed opzetten, financieel, de goederen. Ja, nou ja. Verdeling, nou dat is al redelijk verdeeld. Alleen jouw auto staat nog op mijn naam. Ja. Dus we moeten nog even kijken hoe we dat goed af kunnen wikkelen. En ja. Want als wij gaan scheiden, mag jij niet meer in mijn auto rijden. Verzekeringstechnisch gezien. Heel irritant. Dus nee, op zoek naar een andere verzekering dan. Maar dat weer wel mag. Etcetera. Ja. Dus dat moet je allemaal gaan uitzoeken. Ja. Dus dat kost gewoon wat tijd en moeite en energie. Klopt. En ondertussen zijn we goede vrienden weer geworden inmiddels. Ja, gewoon weer lekker. Zoals vanouds voordat ja, we getrouwen. Ja, dat dus. Het geeft wel een stuk rust. Ja. Maar emotioneel is het van, ja, we zijn toch getrouwd geweest dan. Ja. En nog steeds. Je hebt nog steeds je ring om. Ja, ja. Ja, alleen die heb jij al heel lang al niet om, omdat het gewoon en voor je werk niet handig is. Nee. In de winter was hij te klein en in de zomer was hij te groot. Ja, net precies. Ben ja, ik het. Dat dus. Het viel al eraf. Ja. 1 keer was ik hem kwijt geweest. 2 keer ben ik hem kwijt geweest. Ja. Gelukkig weer teruggevonden. Ja mensen, het is 1 grote rollercoaster op dit moment bij ons. Dus dat. Maar ja, jullie hebben dus gehoord, ik ben inderdaad zwanger. Ja. En ik weet ook wie de vader is. Alleen de vader had zoiets van, nou ja, je laat het weghalen. Ja, en ik zei, doe maar niet. En maar niet doen. Dat zei mijn nieuwe vriend ook al, dat gaan we niet doen. En ja, daar heb ik het ook nog steeds soms een beetje moeilijk mee van... Oké, weet je, ik hou het. Hoe ga ik dit allemaal bolwerken? Ik weet het wel, ik red het ook wel. Ja, maar ik kan, dan ga ik daarbij ondersteunen. Maar ook gewoon het feit dat hij dus zegt van, je laat het weghalen. En daar heb ik gewoon heel veel moeite mee in mijn kop. Omdat, weet je, of mijn moeder of mijn vader heeft gelijk, ik weet het allemaal niet, weet je. Nee. Dat is hun ding, maar
bij een van mijn ouders. En mijn moeder die zegt, ja, bij mij was je welkom. Mijn vader die zegt het ook. Maar mijn vader die zegt van, ja, maar je moeder. Maar mijn moeder die zegt weer, en van je vader. Dus één van de twee. Maar ik geloof eigenlijk eerder mijn moeder. Want daar heb ik nog steeds contact mee. En mijn vader niet. Dus ja, dan heb ik zoiets van, dan was ik ook even mijn vader gewoon niet welkom. Ja, je kan beter voor langs lopen. Sorry, dat was niet tegen jullie, maar... Nee, maar ja, dan omdat mijn vader eerst zoiets heeft van, nou, wel contact, geen contact, wel contact, geen contact, helemaal geen. En dan wil ik hem bellen en hij neemt niet op. Ja, dan ga ik er toch vanuit dat ik van mijn vader zijn kant gewoon niet welkom ben. Dus dat speelt dan ook weer een grote rol van, oké, weet je, dan heb ik ook nu een kind en dan is het en bij de vader ook gewoon niet welkom. Dan denk ik van, ja. Ja, gewoon, nee. Nee. Mijn vader en opa, allebei. Want opa wil opa van kind toch geen contact met jou. Nee, dat weet ik, maar ja. Gewoon... Nee, maar het herhaalt bij mij een soort van iets. Ja. En dat is emotioneel zwaar geladen voor jou. Ja, dat dus. En daar lig ik ook gewoon nog s'nachts een beetje wakker over. Van oké, weet je waarom je... En je gaat wel met iemand naar bed. Het condoompje knapt, heb ik hem ook gezegd. Van, joh, hè? En hij weet ook van mijn maagverkleining dat ik niks mag gebruiken. Qua spiraal, pil, et cetera. Dat het kan gebeuren. Nou ja, en hij weet ook van, joh, luister, hè? Ik laat het dan niet weghalen. Nou, dan is het allemaal prima, prima, prima. Is goed, snap het. En dan is het zover en dan een grote bekje, laat het weghalen. Nee, dat doe ik dus niet. Dus ja. Nee, weghalen sowieso niet. Wat is je grootste wens? Ja, dat dus. En als ik het je niet kan geven, dan iemand anders maar. Ja. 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 Perfecte oplossing, toch? Ja, en dan is er ook heel veel in huis gaande geweest. Nou, de 3 honden hebben we nog. Ja. Van 3 cavia's zijn we eerst naar 2 gegaan en van 2 naar 1. Ja. Want dat ik er niet was, een lang weekend weg. Is Charlie overleden, ja. Helaas. Ja. Dus we hebben nu nog alleen Iloni. Ja. Nou, en zoals jullie weten is Draki overleden. Dat ik dus van vakantie afkwam. En nou ja, voordat Draki overleden hadden we dus Lissy in huis. Nou ja, Lissy dat was dus een straatkat. En die was dus al meer dan een half jaar buiten. Dus we hadden zoiets van, nou weet je wat, we halen haar naar binnen. Ja. Dan heeft ze een goed warm nestje. Ja. Maar Lissy die deed dus echt overal plassen, poepen door het hele huis. Nou ja, en ook iedere keer wou ze mee naar buiten. Dus iedere keer blokkeerden we haar dus dat ze niet, dus niet naar buiten ging. Nou, totdat ik eigenlijk met Ro gewoon ging bellen van Ro, weet je, misschien is het wel handig om haar gewoon weer naar buiten te laten en dan gewoon... Eventueel s'avonds weer naar binnen. Nou ja, prima. Zo gezegd, zo gedaan. Ja, alleen s'avonds. Ik kon het niet meer vinden. Nee. Dus ja, dan sta je daar te roepen en te wachten en te doen. Maar ja. Nul respons. Je kan ook gaan zoeken. Ja. Maar ja, die kat verstopt zich zo ergens goed. Die kent de omgeving. Dus die kan je niet vinden. Die denkt, nou weet je wat, dan ga ik even met de honden. En dan kom ik nog een keertje kijken. Ja. En niks. Nee. En ze is dus blijkbaar de volgende dag ook opgehaald en door de dierenambulance. Dus ja, en oorspronkelijk is het geen kat van mij, van ons. Nee. Maar er is wel weer een hele hoop rust. Ja. We hoeven niet de hele tijd alles weer op te ruimen qua poepjes, plasjes door de hele woning heen. Mijn laminaat is naar de kloten. Er gaan buren ook mij helpen met stukjes weg te halen, weer opnieuw te gaan leggen, et cetera. Mijn gang wordt gefixt, maar dat heeft wel allemaal even tijd nodig, maar wel allemaal voordat die kleine wordt geboren. Ja. Dus ja. Ja, dat is dat. En maar we nemen jullie wel mee, want ook misschien is het juist voor ook mensen die ook misschien niet gelukkig zijn in hun huwelijk. Wees gewoon eerlijk. Het is moeilijk, het kan moeilijk zijn. Ga janken, maakt niet uit, maar praat met elkaar. En dat hebben we eigenlijk al heel lang niet meer gedaan. Niet op een normale manier. Nee, zoals nu. Ja. Ja. Eigenlijk sinds Lissy weg is. Ook. Een soort van. Ook. Is een deel van de stress weg. Ja, maar ook gewoon dat, wij hebben geen ruzie meer. Gewoon, wel, gewoon geen woorden en dat jij zegt van ja, maar ik krijg stress van en ik ga weg.
Ja. En je laat me alleen. Dat is niet meer van toepassing. Nee, dat dus. Oh, ik viel ze wat naar de lucht. Ja. Nou, lucht. En want mijn arm die wordt een beetje zwaar, maar dat is ook allemaal hormonen. Ja. Dus misschien kan Rauw het even laten zien hoe ik nou mijn hand vast heb. Eigenlijk. Ik heb jullie dus eigenlijk daar zo vast, zeg maar. Normaal dan heb ik het zo, maar het wordt gewoon zo zwaar aan mijn arm op dit moment. Ja, dat ik even ondersteuning nodig heb. Ja, dus dan maar even zo. Ja, dus er staat dus al wel in de woning een box. Ik heb al een ledikant. Ik heb al kinderwagens. Dus... mocht jij nou een kijker zijn en die hebt zoiets van, hey, ik ben net bevallen, net bevallen, maar ik heb al een kleine en het is er al uit. Ik hou me van alles aanbevolen. Ik sta er eigenlijk nu nog in dat ik niet wil weten wat het wordt. Ik ga ook nog niet zeggen hoeveel weken, maanden ik ben. Dat hou ik even te buiten. Dat is even nog privé. Maar ja, zwanger ben, dat ben ik wel, ja. Dat is overduidelijk. Ja, gezien je hele houding, zeg maar. Je glimt veel meer, zeg maar. Ja. Je zit... Jantje huilt, Jantje lacht. Ja, dat bedoel ik. Te twijfelen de hele tijd. Van, is het wel, is het niet? Mag het goed zijn, mag het niet goed zijn? Ja. Maar nu blijkt het dus... goed te zijn. Goed te zijn. Voor zover je het kan zien dat het goed is. Ja. Ja, dat zoiets, dus. Zoiets, weet ik het. Ja, of dit, ja. Maar ja iets. Dit en dit. Ja, dat dus. Ertussenin. Het is wel zichtbaar, maar niet echt goed zichtbaar. Ik heb een voorlopige test gedaan. Ja, maar weet je, dat zeg ik. Blijf gewoon praten. En wij nemen jullie sowieso mee in de hele proces scheiden. Ja. Tot waar we kunnen, want op veel kantoren mag je niet filmen. En net zoals in het ziekenhuis mag je ook niet meer filmen. Mag je ook niet eens foto's maken. Dat dus. Dus, als we naar het ziekenhuis gaan, dan is het ook een camera wegleggen ergens, weet ik het. En dan gewoon klaar. .nl. Ja. Lijkt mij. Ja. Ja. Heb jij er nog wat aan toe te voegen? Eigenlijk helemaal niks. Je hebt dat al verteld. Ja, toch wel? Dat vertellen is, zeg maar. Oké. Okay. Dus dat. Ja, alleen dat ik nu slecht slaap en weinig trek heb in eten. Ja. Maar dat heeft met emoties te maken richting afscheid nemen van jou. Ja. Ja. Maar, wat zei jij gisteren heel mooi via de app? Loslaten. Liefde en dat is ook loslaten. Ja. Als je genoeg van iemand houdt, moet je ook zoveel van iemand kunnen houden dat je de vrijheid geeft, zeg maar. Ja. Het is moeilijk. En dat is een hele lastige. Ja. Ja. En ik denk dat ik zoveel voor je voel dat ik jou niet in de gevangenis ga houden. Nee, niet. Dat lijkt me ook niet handig. Want anders word ik toch wel weggehaald, hoor. Ik weet niet. In een soort van emotionele gevangenis. Ja, dat snap ik. Ik begrijp wat je bedoelt. Jij bedoelt wat ik begrijp? Ja. Nee, maar jongens, echt. Dames en heren, jongens en meisjes, weet ik het. Mannen en vrouwen. Zit je dus nu ook in een relatiecrisis? Blijf praten. Wil je uit elkaar? Blijf praten. Spreek het uit. En maak het niet moeilijker dan wat het al is. Dat is eigenlijk de boodschap die ik wil meegeven, toch? Ja. Ja, dat is een hele goede boodschap, denk ik. Ja. Heb jij nog een boodschap? Boodschap? Nee, zit in de kast. Ah ja, grappig. Ik ben net naar de winkel geweest namelijk. Ja, en ik wil nog een kaasbroodje van de Aldi. Dat is mooi. Doe maar zes of zo. Nou, sorry. Heb je geld te veel of zo? Sorry, maar ik ging laatst naar de Aldi en ik ging twee kaasbroodjes halen. Eentje voor de dag. En ik heb gisteren nog die andere kaasbroodje opgegeten. Maar die was gewoon nog lekker. En niet zoals het chocoladebroodje van die. Oké, dat was ook in de aanbieding. Dat was echt niet al geluid, jongens. Nee, dat was van gisteren, zeg maar. Het was voor vandaag, zeg maar, geldig. En ik had het twee dagen in de koelkast gehouden. Ja. Ja, dat is natuurlijk niet handig. Het broodje was... moet je eigenlijk meteen opeten. Dezelfde dag nog. En niet een dag wachten. Het broodje was... Twee dagen wachten. Ja. En ik had er vier. Ja. Dus ik heb er s'nachts helemaal zitten opeten met tegen heug en meug in. Ja, dat dus. Maar wat ik dus net al zei, jongens en meiden, dames en heren, ouders. Praat erover. Blijf er niet mee hangen. Zoals wij heel lang eigenlijk. Want we hebben zo lang om niet echt gepraat. Nee. Gewoon niet. Nee.
En nu praten we weer, ja. Omdat we uit elkaar gaan. Nee. Misschien moet je vaker uit elkaar gaan om te kunnen praten. Nee, dat is ook niet handig. Nee, maar jullie gaan het ook allemaal zien, deels van mijn zwangerschap. Ik ga niet alles filmen. Er komen nog andere grote veranderingen aan, maar dat is later. Niet nu, dat is later. Hierbij wil ik het laten. Ik wil jullie bedanken dat jullie de tijd hebben genomen om naar deze update video te kijken. Hij is bijna dik 20 minuten, ja. Of langer. Ja. Maar dank jullie wel. En de vlogs komen zeker weer binnenkort online. Maar ook de uploadschema gaat even iets anders worden. Omdat ik ook heel veel moe ben. En ik wil wel genieten van mijn zwangerschap. Dus dat wil ik er even nog bij zetten. Ja. Doe vooral een duimpje omhoog. Ja. Als je deze video leuk vindt. Dat dus. Vind je deze video niet leuk, doe toch dat duimpje omhoog. Dat dus. Dus. Laat een leuke reactie achter. Ja. Doe het belletje aan. Mm-hmm. En vergeet niet te abonneren. Dankjewel. Top. Hey, jongens. Dankjewel. Doei doei.